Zijn er nog vragen? Het schijnt heel populair te zijn om dat te doen. Geen vragen? Tijdens die solo, ja. En u spande zich heel erg in. Het leek alsof u iets zei, hardop en keihard riep. Of ik iets zei? Ja. Nee, ik trek heel veel gekke bekken. Ik zit me namelijk te scheren dan, maar dat gaat zo snel. Dat zie je niet. Heb je je vader wel eens gezien voor de spiegel als hij zich staat te scheren? Ja. Trekt hij ook van die gekke bekken? Ja. Zal ik het je voordoen in slow motion? Ik had natuurlijk beloofd dat mijn baard eraf zou gaan. Je moet het drummer niet altijd goed. Nou, maar ik kan hem er nu afhalen. Even in slow motion, hè, dus. De hits van de Iering is natuurlijk Redel Af. Hoe ben je ooit op dat ritme gekomen wat je net speelde? Redel Af? Ja. Geniaal, hè? Het is zo simpel dat eigenlijk durf ik het niet eens te vertellen. Ik kwam sowieso aan een bluesband, Living Blues. En dan heb je natuurlijk 1000 keer. Gespeeld. En toen kwam George met dus dan ga je weer. En op een gegeven moment naar de 10e opname denk je, ja, is dat niet wat anders te verzinnen? En dan doe je. Nou, en zo is het gekomen. En dat nummer hangt sowieso heel vreemd aan elkaar, want het was nog de tijd dat we zonder kliktrek speelden en op elkaar letten wat we aan het doen waren. En dan zit er een middenstukje in, dat gaat van... En op dat moment denk ik, ja, moet ik nou... Of moet ik nou... En ik denk... Oh, even tijd winnen. Helemaal niks in jazz te spelen. Maar tegenwoordig zou dan de producer al lang gezegd hebben van ho, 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 dat staat niet in Pro Tools. Zo kan dat niet. Of de band stopt en zegt, ja, maar dat hadden we niet afgesproken. Maar wij letten op elkaar, dus ik... En de Rinus denkt van, nou, lekker. En dat is net die ene opname die we gebruikt hebben. Zo gaat dat. Een beetje geluk hebben, hè?